Er is alleen grond te vernijen horeca op het Ameland als het wat tajekkert aan het bestaande aanbod. Of als er bestaande bedrijven mee ophouden. Dat hebben burgemeester en wethouders van het Ameland besletten. Bestaande terrassen maaien vol uitvrijtje. Het rint zwart met aanmeldings voor de internationale turnopleiding op het Jereveen. Voor de komende selectiewedstrijden has zoveel nieuwe baan heropjoen dat er extra maaiwerkers inzet worden moeten. Er is sprake van een Epke en Celine effect. Wetenschap Friesland zet deze week uit met een groot onderzoek naar de vis staan. De wordt zien naar aantallen, de soorten, het gewicht en de conditie van de vispopulaties. Daarmee wil het wetenschap uitvinden hoe zoen het wetter is voor alles wat erin libbert. Jong is het nog flink warm, 22 tot 24 graden. Vannacht zakt de temperatuur wat naar 17 graden. Morgen wordt het een simmiske dag, 26 of 27 graden. Montejoen en nacht tongerbuien met kans op hagel, windstieten en op wondplakken wetteroerlijst.